Jongens, het was een leuke week van Walwagen. Tom Bradus. Igor. Op tot het warm is. Wat zegt zij? Jongens, zullen ze even apporteren? 19 juni. En zo wat? De poetser, een CD-presentatie van Hassel. Oh, maar wacht even. Volgende week voor de liefhebbers. De boerderij gelegen. Regen die jou.
For the druggies! The druggies! The druggies! The world is mine! Take it on me!
Hey, zijn ze invallen doen hier of zo? Zijn ze hier aan invallen? Ja, dan moet je erbij zijn. Ja, want ze wil ook wel even film hebben. Ze staan allemaal nog hier, hoor. Kun je straks aan TV Maastricht Ja, we hebben een camera in beslag genomen, is minder. Oh, nee, dan moet je gewoon niet doen. Dingetjes. Oké.